En luisteren. Jacob Werk. Ik heb me heel strak aan het thema gehouden, dus. Wat wijt er open? In fletse tijden. Het voorjaar strekt tentakels. Bloesems staan op loop maar uit. Bloesems priemen van verlangen. Flets mijn wangen naar de pest van voorjaarsgriep. Hersenschimmen die mijn hoofd weer stalken. Ik laat het over waaien. Voeten in mijn gimpel, handen in bedwang, kopje met de voorjaarsdrang. Kus. Dat is natuurlijk een volledig banale titel. Want wie praat er nog over een kus vandaag? Wie praat er nog over liefde? En toch, en toch, en toch. Het was je kus die overwaaide, onverwachts. En ik verdomme denken dat het een V1 was. Stel je voor dat brommende geluid, niet eens gefluit, zo'n duister Duitse oorlogsbom, die nog in vlees, die nog in bloed zit. Nee, het was jouw kus die overwaaide. Niet grommend, maar brommend van begeren. Verlangend ik gestrekt op benen, gerekt mijn tenen, gestrekt op tenen, gerekt mijn benen, meteen mijn lippen naar omhoog, zo ver als mogelijk. Te laag. En ik maar zwaaien. Te laat. Ik zie hem nu nog overwaaien. En dit is een gedichtje die ik heel graag opdraag aan Loes Essen. Omdat toen ik op Dichterland begon te dichten, dat was eind 2005, was het een van de dichteressen en dichters die me zo onder de arm hebben genomen, omdat ik al 45 jaar in Zwitserland leef. En die breuk met mijn eigen moedertaal natuurlijk wel kenbaar was en dat ik wel een beetje moeite had om daar weer op terug te komen. Zo kwam je. Jouw woorden waaiden over. Wonderen van zinnen. Lichter als het lover, dichter als de zwermen die de vogels vormen. Ik wist van niets. Maar toen ze in de einde vaak verfijnden, randen tot oranje, wist ik dat jij het was. Werd de nacht tot dag verheven. En de laatste ene thema, wat wij er eigenlijk over. Weten. Door wind gevormd volgen golven, het kabbelen van de eeuwigheid. Ik slaap in de armen van het zand, zie en hoor niet. Hoe het water langs de randen van de oever schuimt. Zie en hoor ook niet wat er overwaait. Als ik ontwaak, trilt de lucht, zwaaien de bomen me toe zonder te banen dat de grond onder hun wortels het leven van gisteren en van morgen draagt. Jacob Werk, dan nu een dichteres, ook ooit gepubliceerd in de reeks Dichter bij Elders, Lisan Laurenberg. Het is lang geleden dat ik achter de microfoon stond, maar ik doe mijn best. Lente. Bij thuiskomst ruikt het huis zwaar naar hyacinthe. Mijn liefste slaapt licht, in verwachting van de lente en de wederkerende zon. Ik beweeg me tussen nacht en ontij. Ik schroef je dicht. Nog een keer, ik schroef je dicht. Verleng je adem met mijn ritme. Sluit je armen niet meer voor iedereen die langskomt. Gezelligheid en wijn is tijdverdrijf, niet langer. Schroef je pen dicht als de dichter zich verzamelt rond je as. We zijn te oud om te delen.
alleen zijn is onmededeelzaam. Kom, ik stuf je dicht. Dat was naar aanleiding van het thema van oude mensen. Want dan gaan we dan naartoe, naar de dood, toch? Heel langzaam. Als je maar gelooft dat de dood er altijd zou zijn, is het leven een stuk aangenamer. Ziekenhuis. Die witte, zere muren hier. Een keer met liefde, verwondingen en woede bezien. Wat leidt men hier aan vreugde? Weggegrazen door littekens, weggespoeld in lichaamsvocht. Wie is men nog? En nu nog die witte muren hier genezen. En dan iets wat je in het voorjaar ineens weer kunt doen. Je gaat uit kroeg naar huis en wil je nog geen afscheid nemen. En dan loop je elkaar gedurend naar huis te brengen. 1 maart, het stormt. De dichteres omarmt de schilderes voor haar huisdeur en besluit dan nog even mee te lopen door de straat. De wilde stormdag in maart doet de verhalen losbarsten. Die de bomen doen buigen. Ze smeken om meer. Ze zwijgen. Ze schrijven en schilderen. Amsterdam Oud-West verbindt zich met Oud-Zuid. Rijkdom met armoede. Die rijker wordt naarmate we langer praten en zwijgen. Over lachen en plezier. We brengen elkaar voortdurend naar huis. Ik schrijf haar voordeur. Zij schildert de mijne. Dan de laatste, die wil ik ook opdragen aan Loes Essen, omdat ze me geholpen heeft met de keuze maken voor Heddenheim Cultuur. Een hele mooie site op de voorzien. En die staat dus ook op de site. Het oog breekt langzaam, voordat de dood echt raakt. Raakt het mij dat een vriend daarom zoveel tranen laat? Of is het al de eeuwigheid die tegen mij zingt? Als zijn ziel door de tranen heen over ons afscheid praat. Dank u wel. Michel Lauw. Arie van Egmond. Wat waait er eigenlijk over? De smurfende rage is weer overgewaaid. Ik heb 9 jaar geleden alweer een gedicht gemaakt over de smurf. Die in die tijd na mijn inzicht nogal onder druk kwam te staan door andere rages. Beetje gedateerd omdat Rien Poortvliet daar ook in voorkomt en die is inmiddels dood. Murf. De smurf is murf geluld in de schappen van Bart Smit. Zijn functies blokkeren tussen trends die spreken en hij niet kent. Met hun holheden luid megafoon door de gangen. Zijn frats van de bovenste plank ligt afgedankt aan het bosland. Zijn blauw-witte frazen uit de naamtaal verschraald. Verroest, verrot staat de waterkraan droog. Waaruit gnomen in drommen stromend kinderdromen als Happy Meal cadeau ooit tot werkelijkheid spoten. Met kwinkslagen vervlauwend, het sleutelgat vernauwend, de kinderhand gevuld, de smurf is murf geduld. Een miezer, uitgerangeerd, zoals een kabouter van Poortvliet, een lied, een ei met surprise, bassie met sikken van grappen, alles valt in het niet als Teletubbies plots opgevoerd aan lianen verslingerd raken. Calimero een rotsblok werpt, of eentje, o jee kwak, raakt betrokken in herhaling 8. Met een nog diepere boodschap om bij wakker te liggen. En helemaal als spinachtige fusieheld Spider Action Lion Man zich stampend en bonenzwiepend meldt en het duel niet schuwt. Het kinderspel verruwt, de bad guys bombardeert en miezers uitrangeert. De smurf is murf geluld, door stemmen Romeins stoppel raspend hart, gelikt joystickend door de televisiereclame,
die breedbeeldig ramen ingooit als kampioenen doen. Met hinkerpoten trekken de blauwtjes terug naar het zuiden, waar de tovenaar nog tovert, een oude man is. Een meisjesengel en zij met een lied vol waterkranen en gaten de wereld veroverden, zoals heden de Power Turtle met de knoet. Het zuiden roept met vader Abraham, die uit die streek ook kwam, in nevelen gehuld, de smurf is murf geduld. Retrospectief. Verleden beelden zoomen je toe tot cinema zacht gras. Zo laat je je zien in woorden meegezonden, zo snel en dankbaar aanvaard als je was, dus je bent. Wordt mij zo vers verschenen, ieder teken nieuw teken van zolder opgediept. Onder luchten waar lichte huizen breed uitademen, wanen de kinderen uit die leder. Je toont me een film, flinten verwolken, geen verhaal, druk door grillige types bevolkt, dat bestaat. Intussen kabbelen pianoklanken een nazomerse wijs voort. Je ziet en hoort het met de camera voor 's avonds obscuur aan. Kijk je me om en verder? Tot slot een vrij jong gedicht over het eiland Texel. Waar ook de zee was gewonnen, verwonderden we ons in Strandel, waar ook heel veel over waait. Zonder doel dan alleen samen. Wind tegen en linksomkeert in de rug, op zoek naar het zandhart dat we trokken. Met de pijl die de jeugd wees. Ook dat spaarde het water. De dag was ons goedgezind, dat er kon worden gezongen. Vol als door werklui aan de Eierlandse polder. Ook later in jouw klein Wales, waar grillig achter wallen een morgen te ver Georgiërs zinloos vielen. Al maar klein steeds de dorpse kerk die zijn uren rondsloeg, de ogen trots op allen gericht. Geen baken, meer als klop op de schouder, we zijn heerlijk struinen. Vennen, dennen, duinen. Als verrukkelijk los te vegen zand namen we beelden mee het café in. Je droge witte, mijn winterbier, veilig onder een dozijn balken. Een dag avonturieren zonder gevaar, elkaars warmte van bijna lente ook. Lang nog bleef het licht na dekenen in zwemen rood, over nimmer zo tevreden zee. Dank u wel.